In Beringen hebben zaterdag 683 bezoekers de Dag van de Bouw bezocht. De nieuwe brede school aan de Kanaalstraat werd geopend voor bezoekers. De oude school wordt verbouwd tot nieuw schoolgebouw voor de leerlingen van de Sint-Josefschool. Hier is vooral de voorbouw die aan de straat gelegen is. Die wil men handhaven, dus authentieke karakters erin houden. Dus we hebben hier de buitengevels moeten laten staan. De balklagen van de tussenverdieping is blijven staan. En de rest hebben we daaromheen allemaal nieuw op moeten bouwen. Dus rekening houdende met dat hoge topgevels en dergelijke afgesteund waren. En daar gewoon rondomheen gebouwd kan worden. Dus voorzieningen treffen. Ja. Belangstellenden konden de bouwplaatsen bekijken en geïnformeerd worden over de bouw. Janssen Bouw deed mee aan deze landelijke Dag van de Bouw. Kijk, het is natuurlijk zo, het leeft in een gemeenschap. Kinderen komen kijken naar hun nieuwe school. Ze komen met opa's en oma's deze kant op, waarbij dat er veel verhalen voorbij komen vandaag van mensen die zeggen van God, en tegen de kleinkinderen vertellen van daar heb ik vroeger ook zelf les gehad. Dus wat dat betreft is dat wel mooi dat je van verschillende generaties nu verhalen hoort van kinderen die zeggen van hier wordt mijn klaslokaal. En waar dus oudere mensen zeggen van God, en hier heb ik ook nog les gehad en krijgen mijn kleinkinderen nu les. Dus wat dat betreft veel verhalen voorbij. En daardoor ook, omdat er dus generaties met het gebouw te doen hebben, is er gewoon een ontzettend grote opkomst. Dus wat dat betreft, ja, we hadden het gehoopt, maar dat is er ook van gekomen. Ook in de rest van het land waren gebouwen te bezichtigen. In het nieuwe schooljaar moet het nieuwe schoolgebouw van de Sint-Josefschool in gebruik worden genomen.